Je bent hem te zeggen, home face, you government staat KGM. Hey yo guys, welcome back to the Brain Reacts my mensen. En ik weet vir julle wat nou kyk, dink om te sê, wat gaan met die man aan? Die man is in sy gown in. Ja, gaan 'n bietjie cozy op julle raak, verstaan jy? Want dit is nogal lekker. En chill as jy buite mense. But anyway, if you're new here, make sure to subscribe, leave a like, and definitely mense, turn on that post notifications. We're on the road to 2000 subscribers my mense. So ek weet hom sê, hulle gaan eintlik laat gebeur man. En as hulle hom geslaan het, dan is dit soos, duh. 3K en hulle sal weer ontstop nie die jare mense. But anyway, kyk jy dat ek nog baie praat man. Vandag check ons 'n number 8 van KG CCTV man baro. En vir julle wat weet, hy's kamera's hy. KG, wat gaan jy ons sê? So kyk jy man. Wat ek nog jeppie man, verstaan nie? Let me get right into this video mense. En vat ons weg KG. Ons hoor wat jy te sê. As ik ga was a praat hulle over even is die hand in die kop is al loot die kip en ik wil kyk van my saam is aan kyk die mense ek het die hele tyd gesoek hier later ek kyk sê Sofia nog hier in essay ek hoor dat kyk is die hond en rippen BOC koepels by Continental but laas jaar toe week ek van Logan beste allemaal is fake die klop. Kom stop gewoon als nee dan. Hij ons die trek van die begin af en ik kom niet alweer klaar om te sê die number. Die biker. Maar we gaan aan. Die bikers op die number. Ik hoor hem eens nou man. Ja, die op die number is maar hij heeft die number gemaakt. Creëren. Wai Laukie die maar met die geel baard kyk jy in regte lewe boeta. Daai jou baard geel man. Kom eens kyk hoe lyk dit. Dat hy jou haar ook terselfdertyd geel. Kom eens kyk hoe lyk dit man. Goeie man. Nou wat hy doen? As ik ga was a praat hulle over even is die hand in die kop is al loot die kip en ik wil kyk van my saam is aan kyk die mense ek het die hele tyd gesoek hier later ek kyk sê Sofia nog hier in essay ek hoor dat kyk is die hond en rippen BOC koepels by Continental but laas jaar toe week ek van Logan beste allemaal is fake die klomp ektes ek wil een link op en mense ketchup alles ook iets ek het 35 but hoender had koepels by Continental. Wacht White, kom eens los het net eers daar. Maar sê ek het 35 iets my pa. 35 fucking iets my pa. Hy's baie iets. Eerste manne maar ek moes net een number en dan verdooi nie weer hoor ons niks van hom nie, verstaan jy? Kan jy sê hy het 35 iets? Kan jy ek gaan begin jou iets moet optel. Maar as 'n ding van is dit nou jou iets of die fans se iets? Cause why die songs dat vir jou iets is maklik jy fans se iets, verstaan jy wat ek sê? So 35 ons gaan moet optel, maar moet ek baie nog luister van die man my pa. By Continental, but laas jaar toe week ek van Logan beste allemaal is fake die klomp ektes ek wil een link op en mense ketchup alles ook iets ek het 35 but hoender had koepels by Continental ek my soer ek wil alles hê ek soek maar Dibas en Duffelbags as die tyd sit ek in 'n Benz en as jy sê, jy soek maar Dibas en Duffelbags 2 jaar se tyd, hy ry in 'n Benz in sy was so 'n bol en het wat se duffel is toch seker 'n Nike duffelbaggie. Maar klaar die dinge Louis V duffelbag man, kyk man. As staf jy daai fucking money in my bro. Nou kom los jy die een duffelbag by my, ek gaan mooi agter hom kyk, soos hy 'n ander duffelbag. Obra, trust by boeta as jy gaan by my kom uitsteek, uitshot. Het gaan nou nie die hele duffelbag is nie. Dit gaan die helfte is. Jy gaan nie wel wag op my sê want ek weet nie hoe lank gaan dit vir jou vat om uit te ran op jou duffel. Verstaan? Wat sê ek bro? Maar verstaan jy wat ek sê? Jy moet verstaan my bro. allemaal met manskap en KG enige ding hier heel saam my is ek was aan die hele tyd met klomp hier tuis ek had dat nie so. Ach wait, KG. Ek meen om te sê, hy gaan vir ons slaan met 'n sing nou man. Wanneer laas jy so iets gehoor? Ons gaan met die ene KG. Ons gaan met die ene gaan ons moet fyn luister. Verstaan jy? allemaal is fake die klomp ektes ek wil een link op en mense ketchup alles ook iets ek het 35 but hoender had koepels by Continental ek my soer ek wil alles hê ek soek maar Dibas en Duffelbags 2 jaar se tyd sit ek in 'n Benz en as allemaal met manskap en KG enige ding hier heel saam my is ek was aan die hele tyd met klomp hier tuis ek had dat nie so te sê ek af van hy beatsman wie dat in Oosgrawe by is want ek was aan die hele tyd met klomp hier tuis ek wys in 'n night dat tot ruïne verby is ek het die tyd vir die beats wat om my is ek het die tyd vir die beats wat om my is ooit gaan spinne op YFM
Zij gaan niet samen, jij is aan voorbij. Ik ben zo van, hij gaat leer weg. Ik ben zo hier, zei ik altijd terecht. Op mijn ID staan kan je zien. Kijk je. Wacht. Kom eens, wij nog een klein beetje. Dan gooi ze maar een comment op Toebaar. Ooit gaan spinnen op YFM. Zij gaan niet samen, jij is aan voorbij. Ik ben zo van, hij gaat leer weg. Ik ben zo hier, zei ik altijd terecht. Op mijn ID staan kan je zien. Ik is aan deal, is aan voor de win. Allemaal mijn manschappen. Wacht, relax, KG. Je bent om te zeggen op je ID staan KGM. Is het op die naam, is het op die surname, is het zoals Boeta. Je bent om te zeggen je home face, je government staat KGM. Anyway man, KG. Je bent om te zeggen je al atleten weg. Je hebt school gehardlopen. Wat heb je gemaakt op school? Wat is sport je gespeeld? Als je zegt je al atleten weg, als je bent een vinnige man. Verstaan je? Maar als het zo, ga je een 100 meter aanvatten, mijn bro. Als je me gaat wegrollen, hou je mee weg. Maar je moet net weten, rol diep vinnig, mijn bro. Die waren wat op school zeggen tegen me rollen, dacht ik zeker nou. Fucking jou lieg voor je bro. Samen, jij is aan voorbij. Ik ben zo van, hij gaat leer weg. Ik ben zo hier, zei ik altijd terecht. Op mijn ID staan kan je zien. Ik ben aan deal, is aan voor de win. Allemaal mijn manschappen zijn er win. Als W's is heel tijd, dat is niet shit. Ik weet je barrage, hij was een nice shit. Ik wil je zo iets klaar met hem. Kom ik aan die stad, ze steken op het samen met z'n kava en op is voor jou voor hem. Nou ga niet, en zij zijn nog samen met mij. Zij ze van mij, dat is zesde bij. Hoe kan ik dit doen, want ik wil getrouwd samen jou gedanken, ze gaat bij beschrijven. Ik heb ding, ik ga heel iets aan mij is. Ik was aan heel te met klompje getuiges. Ik ga dat niet aan te zeggen, af en hij biedt mijn wie dat een oorschap bij is. Want ik was aan heel te met klompje getuiges. Ik weet niet naar dat tot zo'n over bij is. Ik heb die tijd voor die beats wat om mij is. Ik heb die tijd voor die beats wat om mij is. Kijk je. Nee pap. Kom eens. Kijk je. Kom maar, kom eens even doen. Er is nog iemand wat moet nog zijn flowers. Bijke, ik kom die level vandaag bij jou flowers, man bro. IP drop is mal, man. Ik kom die level voor jou vandaag flowers, man. Besides, KG ze doen dingen wat KG op die naam maakt. Bijke. Ik heb die tijd voor die beats wat om mij is. IP drop is zo morsig veel, man bro. Je gaat niet een nummer kan schoon basie. Je kan chick gooien, je kan een liter, niet eens een liter, je kan 5 kilogram waspoeier gebruiken bij dat. Dat is hoeveel hij ding is, mij bro. Als hij klas olie wat in je kleren gaan vuil, zie je dat? Hij drop is lelijk vuil, mij bro. Nee, dat tot zo'n over bij is. Ik heb die tijd voor die beats wat om mij is. Ik heb die tijd voor die beats wat om mij is. Hij moet zeggen. Oké. Eerst wil ik zeggen mensen. Eerst wil ik zeggen mensen. Why look je man. Bijke die beat gevreed man. Bijke hey this beat zo hard man bro. Zoals hij aan het zeggen. Maar was zo hard als bakstenen. Zie je als het weer eens gaat zeggen. Maar was zo hard als bakstenen. Nou bijke die beat kleur als bakstenen gemaakt. Kijk je het gaat. Ze denken we ze maar gaan doen man bro. Kijk je. Ik is top 3. Ik is een allemaal zijn top 10. Nou versta je ook om die man zo zeggen. Die man zegt niet goed iets in Demi. Die music speak for itself man bro. But anyway mensen. Dit was ik weer op Brindri X. Ik was lekker cozy zo verstaan. Ik op maandag man bro. So make sure to subscribe. Leave a like and turn on your post notifications my mensen. If you done there, then go head over to my description and go check this number out. Ik post elke maandag, woensdag en vrijdag 7 uur die ochtend. En Fridays is mijn International Fridays. En waar niet wat jullie zeggen en wat not, hij is wat het is mijn bro. So this is op Brindri X, the place to fucking be mensen. En I'm out, the shit. Boom. Ja, dat is ook mooi. Wow. Het smaakt als opgehangen. Behanger.